Friesland 2012 is... Dit is heel bijzonder. Dit is echt wow. Wie dit nou verwacht. Gewoon Iris Udrachten die The Voice of Holland is. Ja, plus harp, want dat had gewoon prutte dingen, hè? Ja, ik wil mijn harpdocent heel veel bedanken natuurlijk. Die mij harp leert het. Als dan hier waarschijnlijk nou net stond. Nou, ik ben super trots. Jullie hebben er aan de overwinning geholpen, denk ik. Want Friesland is heel trouw geweest, heb ik gemerkt op Twitter. Ze heeft iets speciaals. Ze heeft iets unieks en daarom moet ze gewoon, daarom moet ze gewoon winnen. Iris. Heb je deze gehad? Iris. Ja, ik ben heel erg blij. Dankjewel voor iedereen die op mij gestemd heeft, want ik kan het echt niet geloven. Ja, hij hoopt wel. Hoopt natuurlijk wel, maar toch nee. Nee, hij hoopt wel. Maar we hebben echt genoten. Dus, en dan hopelijk hele volle mensen gaan genoten. Dus dat is geweldig. Wow, ik ben echt spraakloos. Ik praat altijd, maar ik ben nu echt spraakloos. Echt een heel mooi platencontract nou. En een auto. En ik kijk hier reviews. Maar dat komt wel. Ja, ik hoop het. En nou, dit is echt nou heel veel optreden. En shit wat er mij gebeurt. Ik kijk hier flauw eigenlijk. Ik hoop dat ik hele mooie muziek en meisje mensen kan ontroeren met mijn muziek. We hebben 5 maanden afgelegd. Nu begint het echte werk pas. En ik weet hoe lastig dat is, want het winnen van een grote show als deze is nog geen garantie voor een muzikale toekomst. Maar we hebben wel een hele grote, belangrijke eerste stap gezet. En van de begeleiding hangt het nu af. En ook haar eigen ontwikkeling, muzikaal gezien. En de keuzes die ze gaat maken, of er een lange carrière in zit. En ik heb er wel een goed gevoel over.